Vrouw, het is prachtig, in het echt of in die holle. Als het maar bedenken kist, we leven stoer al, liekevol. Welkom in het laan van Efke. Mem, Sjors, wat ik, hè? Wat had mem daar? Dat is die kofferkleven. Oh ja, dat is ook mijn pyjama en mijn beer. Ja, dat met alle je mij. Mai, beginnen. Dan is nachts uit van huis. Oh, leuk. Leuk, waar ging dan heen, mem? Nee, deze tante. Oh, Nel, tante Nel. Ja. Oh, mem, Sjors, dit is ze, hè? Ja. Maar mem, daar ben ik nog niet eerder geweest. Oh, dat komt wel goed, poepie. Tante Nel is een hele lieve vrouw. Ze is alleen nog wat netjes. Ze houdt net van smargebensjes. Dus mag wel even een skinne broek onderdoen. Oh, En in een huis maakt de gewoon uit. oh. En met mensen varken eten. Oh. En voor zelfs rug op de bank zitten. Mem? Ja, poepie. Mem? Ja, wat is er leven? Mem, ik ga een hele zere keel. Ik ben een beetje misselijk. Ik hou zere buk. Nou, Samarini. Ja, ik ben een beetje misselijk en ik heb een hele zere buk. Oh, leven, bist zo ziek? Nee, ja, denk ik wel, ja. Maar hoe kan het nou, Samarini? Met mij gewoon een tekkentje. Ja, wist poepie. Een tekentje. Zo. Geef maar lezen. Zo. En maak ik een kersentje en boekjes? Een kersentje en boekjes. Oh, zet dan maar eventjes altjes. Hé, jonkje toch. Zo. Ja, jonkje toch. Ja, mem, nou kan ik vanzelf net uit van huis. Dat heeft ook gezegd, dat heeft wel spietig. Oh. Ja, dat is heel spittig. Mem, ik ga zo'n toast. Mag ik wel wat drinken? Mem zal even sinaasappels voor die persen. Nee, geen sinaasappels, chips en cola. Chips en cola? Maar du hast toch pink lief? Nee, ja. Nou, dan moest vooral geen cola drinken. Er zitten bubbels in en een hele soort suiker. En vooral geen vette chips. Nee, hè? Oh, poepie. Och, poepie toch. Oh, lieve, wat bist toch warm? Ja? En mem shot alle die rare plakjes. Oh, lieve schat, ik denk dat je heel ziek bent. Mem zal allereerst dokter bellen. De dokter? Maar wat doet hij dan? Een dokter, poepie, die is een Romeinske wat beter te meidje. Maar voordat er daar beter meidje kan, moet er vanzelfs eerst zien wat hij mankeert. Daarom harket een dokter altijd even naar die het om te jaren of dat wel goed klopt.
Tik het er even op die borst, om te vielen als het wel goed ziek helje kist. Zocht er in die kiel of in die eren of die net verstoppen binnen. En voor gewoon bensjes, vooral bensjes die zo ziek binnen, dat ze alleen nog maar cola en chipzak kennen. Maak het er een heel smarig drankje. Een drankje dat stonkt, dat heel vies smaakt. En dat is alle keer opdrinken moest. In één keer. Zo, dat is kleer. Dat is een marine en dat binnen treien scheppen sjonken stapelje. Nummer 2. 5 schepjes s'morgens strakel. En dan hebben we er 3. En dan ben 2 klonsjes poep van binnen. En daar ga ik dan terug in. 8 karreltjes snottenkooltjes. Ja, dat klopt. Dat zit er al in. Nou, jongetje, dan heb je nog van mij een overheerlijke drankje. Nou, net zeuren, net doorstellen. Gewoon in één keer opdrinken. En als het oppast, dan meid ik van mij nog een lekkerder drankje. Lieke lekker en nog veel lekkerder. Als dit hier. Oh, nee. Oh, mem, ik ben alweer beter. Maar hoe kan dat nou? Nee, schrik wie is nog... Effie? Ja, ik weet net, mem. Nou, dan zal ik tante Nel bellen dat we er aan komen. Mem. Wel, even hoe rij. Oh. Dit komt niet goed. Ja, maar... Nee, ik kan net rennen. Ik zal hem helpen. Naar de bank, ja, naar de bank. Hou me bij. Even help. Ja, die voert met hem heen, die voert me direct omheen. Effie. Het te bot. Ja, maar even een verbandje. Ja. Maar het komt wel goed, mem. Ja, leven. Net de bot. Nee, zo. Ja. Waarom heb ik een dekentje? Oh ja, leven, een tekentje, ja. Lekker warm. Zo. Even kerstentjes achter mem recht. Mem even een beetje recht. Oh. Als je dat eerst heel een beetje zo reinkomt, dan schat, dat was er alles in. Zo. Maar mem, nou kunnen we net naar tante Nel, hè? Nee, dat denk ik net. Oh, gezellig. Ja, heel gezellig. Mem, wacht even. Oh, nou van deze keer dan. Het cola. Lekker sweet. Ja, dank u, leven. Oh. Ja, net griemen. Nou. Is het gezellig, hè, mem? Op u is gezellig, Giet.
Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.